heb je wel een favoriet voorwerp? Oeh, dat vind ik echt heel moeilijk. Uit het museum? Wel, in principe mag je kiezen. Liefst iets wat je zelf onder handen hebt gehad. Oh, nee, dat vind ik echt heel moeilijk. Daar kan ik bijna geen antwoord op geven. Ieder object, zelfs de meest duffe objecten die je in een museum kan bedenken, die hebben iets moois of iets bijzonders of een verhaal. Tuurlijk. En ik vind dat misschien nog wel het leukste om eigenlijk objecten die helemaal niet per se gezien worden als een topstuk of zo, dat je daar dan wat tofs over kunt zeggen. Ik heb zelf altijd een fascinatie met middeleeuwse spijkers. Spijkers, en oh ja. Ja. Ik vind ze echt prachtig. Ik vind ze prachtig gemaakt. En ook het feit dat heel die houten constructies daar vaak mee werden opgetrokken, vind ik altijd wel speciaal. En je kan ze vaak nog echt vinden als je ernaar gaat. Zeker, maar het grappige is dat spijkers in het archeologische, als je ze vindt, in een archeologische opgraving, is dat bijna het eerste wat, weggegooid niet, maar gedeselecteerd, wat zeg maar onderzocht en gefotografeerd. En die bewaren we eigenlijk ook